Hoe moet ik mij verontschuldigen? Dit moet een misverstand zijn. De deur is toch op een kier. Moet ik de derde verdieping zijn? Ja, maar gezegd de derde verdieping. Maar is dat niet de roze flat? Jawel. Mijn excuses meneer Paulette. Fichier is de naam. Ik dacht in het flat van Paulette te zijn. Ja, maar dat zit je. Och, mijn excuses mevrouw Fichier. Mevrouw Polat. Maar dan moet je Wouter zijn. Wouter de Win, organisatie en planning. Nou, de organisatie en planning is niet geslukt dit keer. Nee, maar voor wat zeggen ze dat hier samen kosten. Hoepie, hoepie. Dat is de bal. Weg! Weg! Achter! Ja! Ik kom wel! Ja, weg! En nu is er de kloten op. Is er weg? Wat een drama! Wat een drama! Ja, dat is zeker een drama. Ja, dat is dus wie vang ik Wouter nu op? Och, schatteke. Die is al lang hier. Ja, maar ik moet dich nog even vertellen. Nee, fijn. Toen ga je naar de bioscoop, de film is weg. En me making movie met Wouter. Desiree, ik moet je nog even vertellen, wacht even. Nee. Wacht nog even, Desiree. Nee, we kennen ze niet meer. Surprise, surprise! Mevrouw Paulette. Onder de dekken zo behangen werden. Ja, dat is ook belangrijk. Nou, gelukkig heb je dat niet gedaan. Ja, wat gezellig. Ja. Welkom. Join the club. Ja. Hoe is Wouter? Toch? Ja. Ja. Waar is dat? Roomservice, komt u maar. Is de kus veilig? Oh, daar gebeurt deze! Trotten gebeuren een beetje later alsjeblieft. Wat? Kijk er niet door? Blijft dat dubbel geboekt is. Is er genoeg plaats voor veer? Nee. Nou, ik vind het nou eens wel gezellig om te kwartier te hebben. Misschien kijk je hier beter onder op kantoor. Meer op kantoor. Wacht eens even, Wouter. Dat vind ik abends niet zo'n slecht idee. Ja. Huub zei altijd tegen mij, deze, du moest die gezegd ga lekker op dat kantoor laten zitten. Nou, mag ik dat mogelijk? Alleen ik heb de sleutel. Oh. Maar, volgens mij kan dat nou in champagne gezet. Oh, geen minuut zat. Ik heb voor alles gezorgd. Het steekt in de keuken. Oh, dat was geweldig. Laten we gewoon snel, off we go. Doe het. Best een stiekem man.
Is de ganse weg? Ach, nou. Oh, ik wou net zeggen, hè, want die man heeft dit bed en deeg en deze prachtige pyjama warm aan de voren. En zelf is er op zoek naar een of ander jong, pittig ding. Een prettig jong ding, zag ik. Maar Arthur, Ja. ik heb toch wel weer zin. Houd van champagne. Ja, Opzet er maar niet zo, dat moest toch wel doen. Ja, Op de verkjeskop. En of het dof de verf was. Meneer Poulet. Ik dacht dat u weg was. Ja, maar wat hier allemaal gebeurt, hè? Ja, ik weet het, ik zou willen dat ik het niet was. Ja? Je loopt goed dat je zo gekleed. Oh, ja, sorry, ik wou net naar bed gaan. Wie een kwade vraag? Ja? Die s'morgens die studie en dan hier nog alles doen, hè? Ja. Zeg, en als ik u was, dan zou ik niet door dat ook in kijken. Of zullen we ook naar buiten? Die liggen met elkaar in bed. Toch? Oh, ik ga er al zo'n vermoeden van. Maar Weet je? Arthur, hè? Ja. Meneer Figé, die had u een pyjama aan. Ja, dat zal ik nog wel goed hebben. En die andere, hè? Ja, Die andere, hè? ja. Die had zo'n gek hoedje op. Ik weet niet, totaal voorspel jullie. Ik ben er helemaal klaar voor. Hallo, is ze hier, Miss? Ja, de deur is open, dus ik ben maar naar binnen gekomen. Daar is er opgebouwd. Ja, zeg, nu is het klaar! Kom er maar uit! Sorry mevrouw, ik wist niet dat hier iemand was, hè? Ik ben mevrouw Polet. Ik ben mevrouw de Vries, maar ik kom voor meneer Polet. En dus je moet echt wachten. Ja, excuus. Als het bezat is, moet ze even wachten. Toen moest die lui niet zo opjagen. Toen moest je gewoon op die buurt wachten. Wat kennen jullie commerciële regelen in de buikkamer de rent? Jonge Adelschaatje, ik weet zeker dat ik de vuurbel gehoord heb. Kijk, wat ik zelf maak, herken ik goed duizenden. Zal de sum die visitekaartjes van zijn? Ja, dan ga maar snel. Maar Ja. goeie man af. Ja. En als je dat terugkomt, Ja. is het leefst of gaat gek tegen mij. Ik ben al kapot voor het van beginnen, kan ik niet zeggen. Man! Schatje! Oh, liefst. Oh, wat gaaf! Hey! Perfect! Als ik daar flapdrol in mijn eind kreeg, dan speel ik 3 ogen door. Dat er zich er nou maar goed uit was.
jawel. Die moet ik onthouden voor een van mijn volgende buksjes. Zit je de vuur, jawel. En hier zit mevrouw Paulette. Ja, dat ben ik, ja. Och, dan moet hier mevrouw de Vries zijn. Inderdaad, dat ben ik. Ja, en ik wil hier meneer Paulette dit manuscript geven, dat we dat kunt lezen, wat ik geschreven heb. Ja, dat is goed. Kom maar, ik zal u meteen even goed laten. Nee, ik wil het hem hier zelf geven. Het beste is om morgenavond te bellen, kom. Nee, dat gaat niet, want ik moet op die toestaan voor mijn hondjes. En ik wil vanavond nog een beslissing van uw man. Mevrouw, dat zal niet gaan. Ja, maar als hij nu dat het over de Waf-Waf-serie gaat, dan is de beslissing snel genomen, denk ik. Ach, mevrouw, mijn man kent zoveel nieuwe... Wacht eens even. Waf-Waf-serie, zeg ik hier. Ach, dan moet hier mevrouw Anne Jodevries zijn. Wie jij de middag? Ach, bij mij gaat het nooit slecht. Het gaat uitstekend. Maar, ik ben weer toch een uitgegeven. Je hebt dus toch wel een uitgever. Ik heb een roetgever, pas gisteren. Toen kwam ik erachter dat ze van die obscene beuggoed geven. Feest, mevrouw Paulette, feest is smerig voor u. En nu ben ik op zoek naar een andere roetgever. Mevrouw, je zit bij ons aan het juiste adres. Kom eens zitten. Ja, mijn keuze is ook op Paulette gevallen omdat ze nooit aan seks doet. Nee, dat is een sterke punt, ja. Ja, hoe waarom- jij de seks? Ja, waarom we toch altijd seks bij, hè? Weet je dat mijn waffies meer dan 2 miljoen hebben opgebracht in binnen- en buitenland. En zonder al die schwierigheden. Mevrouw, je zit bij ons aan het juiste adres. Ja, jammer dat ik weer een man nog niet toe aantreffen. Want dan zou ik vanavond nog de trein kunnen halen. Ja, en dan moet ik nog een sprintje. Sprintje nu. Ach, wie veter zit los. Ga goed schijnen te zien. Hé, schuine, zijn ze weer slettenjen van me. Maar nee, dan moet hier meneer Paulette zitten. Ja, dat klopt, ja. Philippe, schat, dit is mevrouw de Vries. Anne Jo de Vries. Anne Jo overweegt haar waf-waf-serie bij ons onder te brengen. Doe weet toch wel over het even hebben, schat. Die prachtige wafjes van haar, waar mevrouw zo bekend mee is geworden. Ja, weet je wat? Waffies die op de ganse wel beroemd zijn. Ja, die kunnen wel een beetje door de aparte vorm geven. Het ontwerp van die man. Hij is helemaal van de kaart, mijn man. Maar mevrouw wil hier eens dit manuscript eens lezen. Nou, Hoe is mijn kleine woef gebleven? Oh, hij is helemaal van de waf, mijn man. En daarom hou ik ook zo van hem. Ach. Jo. nou, juist ding op het punt om naar bed te gaan, dus... Ja, ik zie dat je gekleed zit voor een nacht, joh. Ja. Maar ik zeg ook altijd, vroeg naar bed, gezond weer op en ochtendgebestiek. Oh ja? Ja, kijk zo. Maar mijn man gaat zich nu omkleden. Dat is veel te belangrijk. Dan kunnen we hier ondertussen gaan details bespreken, ja? Oh, Kom die ik details die zitten. kennen we al voor later. Maar dat andere, daar wil ik vanavond nog een beslissing over. Je bedoelt het wisselen van uitgaven. Inderdaad, en ik zou dolblij zijn als ik beschaamd weet te vullen door uitgeverij Wolfs en Paulette. Ja, die uitgeverij die ik hou, hè, in één woord vunzig. Zo'n dikke pil, uitgebracht met allemaal pornoverhalen, gebonden en genaaid. Ja, en de deze ook nog in de videoband. Smerig, smerig. Ja, en als schrijfster moest ze natuurlijk altijd alles lezen en bekijken. Ik kan natuurlijk zeggen, ik heb 3 keer alles moeten bekijken voordat ik het snapte. Ja, op die manier. Nee, zeg, waarom wacht je anders niet even in de studeerkamer? Hè? Dan kan je me intussen even aankleden. Het staat allemaal boek, en terug het fijnste lezen. Ja, natuurlijk. kom maar. Hè? Je moet wel niet te lang door, hè, want Nee. die hondjes die... Ah, Ja, ik heb Gosje. toch wel een mannetje veel beter. Oh, Ja, de vorige te woord gebeten te hebben. En we moeten laten afmaken. Ah, Gosje, daar. Zeg, hoe komt dat aan die taal in godshemelsnaam? Is Anne Jo de Vries, die vrouw is goed voor 500.000. Alleen de Nijntjes-serie verkoopt misschien een beetje beter. Oeps, een taalfoutje.
Niet de man, maar de hondje we moeten laten afmaken. Kom, doe het gewoon omleiden. Laat Anne Joden Vries maar in mijn Ja, heuvel. maar geef dat hele plan dan niet door. Schatteke, met zo'n offerte op de markt kan ik daar toch niet aan denken. Ik heb er nog een aan, geen woorden, maar dadelijk. Kom op, kijk toch goed. Zeg alsjeblieft, de kietels niet. En ik heb me volgens mij meer dan genoeg verschut gezet vandaag. Nee? Ach, Hè? Schatteke, in 24 jaar huwelijk ben ik toch wel lang gewaand. Ja, nee! Ik heb voor dich de grootst mogelijke verrassing. Ja, dat hoort er met de te leggen. Ik ga er vandoor. Hé, leg het in je hoofd. Ja, Willy Bloeska. Ja, die zin kon zich weer niet dronken voor. Maar gehoord dat ik meer dan genoeg heb. Ach, flappers, dat heeft niks te betekenen. Niks te betekenen, niks. De beste jongen heb ik een keer van een del. En dan? Wow. Ja, dan moest je proberen lollig te doen. Bewaren met de bisexuele behanger van de krieg. ben ik er maar helemaal klaar met. Als die ene van ons twee een biseksuele behanger is, hè, niet, dan is hij het wel. Dit is hier de biseksuele behanger van ons. Ja. Nee, dat geloof ik toch niet. Nee, toch gaat. Natuurlijk niet. Ja, zus nog wat natuurlijk niet. Wil je dat? Dat ik wil ik het hebben over die krank, hè. En met ik gewoon, over dat brief, dat is door mijn vrouw opgeschreven. Philippe, de brief kwam niet van hem. En dat was ook niet voor mij. Ik ben dit immer trouw gebleven. Nou, doe dat trouw met zo'n knuppelie. Hier, half nachts naar bielen. Ons kijken we door naar bielen. Omdat ik me gewoon aan het aankleden. En dat noemt toe trouw aan die man. Doe dit al 25 jaar alsof we niet getrouwd zijn. Seks, homo, hallo, is nog seks? Geen seks. Och, du sliep er al wil dat je zo kan doen. Doe zo dit binnenkomt en Asjo. Ja, dat heb ik. Och, lieve ja. Och, kijk toch, 8 uur voor alle huwelijkstherapie. Mwah, mwah. En dat is 8 uur van de benen. Dat werd er niemand kunnen doen, hè. Knapneuzig met die melkflesje van ik. Het klinkt misschien een beetje gek, maar hij is bezig met mevrouw de Vries. Daar in de studeerkamer zit ze. Wie weer een vrouw, weer een ander. Bist du bezig met een marathon? Schat, zie waar het te belde. En het is niet gewoon mevrouw de Vries, het is Anne Jo de Vries. Anne Jo, haar uitgever is net begonnen met het uitgeven van pornobeuk. En nu overweegt ze over te stappen van uitgever. Dat is Anne Jode Vries bij ons in de studeerkamer. Ja, Och, en wat belangrijk is, ze hebben een manuscript in de In de kamer. in de kamer. Waar is mijn kleine woef gebleven? Dat moest ze lezen. En wat nog het belangrijkste is, ze overweegt haar hele wof-wof-serie. Och, schat, ik vind het wordt fantastisch. Heerlijk, je bent fantastisch. Dank je. Ik heb het niet tegen dit nog. Ik hoor het nooit. Dat is dan niet gewoon. Wieso, waarom niet? Ja, du hast er mit drauf gekommen. Wie? Ja, sie meint dat 8 uur dik is. Doe dus. Dus achter zo met hem moeten onderhandelen. Met dat Wulpse winterschilder. Nee, dat kan niet gebeuren. Nee. Och, Harriet, dat is de nagel om in de doodskist. Och, nee. Is het er allemaal mee? Och, dat kan niet goed polsen. Hoe is dat? Ja, daar zit onrugig. Hij heeft een nieuwe hobby, nog zo'n vrolijk liedje. Maar ik ga hem horen nu, ik ga hem drukken. Hallo, ik ben er nog steeds in pyjama. Ja, ik wil hem nog maar niet toebrengen. Shadings op, Ja, schat. dat wordt deze bespreking wat serieus nummer. Ja, maar dat is mijn man. Ja. Zo serieus dat er zelfs collega Wolfs heeft geroepen. Hij zou wel zo komen. Nou, dat kent het toch zeker wel zelf aan. Pak pen en papier is dat zo gebied. Ja, dat is net het probleem. Dat toch zeker wel pen en papier in je noes. Nee, dat heb ik niet. Ik moet eens zeggen, mevrouw. Ja. Wir zitten in onze witte broodswegen. Ach, dat verklopt wel sinds we hier. Ach, nu begreep ik het kostuum ook. Ja. Ja, zonder zou natuurlijk authentieker zijn geweest, hè. En ik ben niet ook beter zaken doen met meneer Wallace, denk ik. En wie zou daar gekleed zijn? Ja, dat zal nu zo wel komen. Maar zullen we ondertussen even wachten in de studeerkamer? Ja? Ja, het wordt wel, ik ben nooit getrouwd geweest, hè. Maar waarom broedsmeidje? Oh, ja. Oh ja, kom maar, ik word even mee.
Nee, ik heb hier niks te knappen. Nou, mevrouw Paulet is ook niet iets. Ik ken ook geen vrouw. Woont er? Pauloten en jong. Pauloten! Ja. Hier zit jij, hè? Oh, schatje, lieveke, muppeke. Zo. Ik heb u gezien met een ander personage. Och, maar nee. Nou ja? Je bent daar jammer niks zo met lief. Dat moest je zien als een peert. Ja, Een peert. ja, een cheval. Oh ja, een cheval. Ja, maar als ze dat gegeven kreeg, moest het ook nooit in de bek kijken, dan maar zeggen. Ja. Telefoon. Ja, nee, maar... Even wachten. Oh nee. Ja, nee, de moest. Hop, hop. Hallo? Ja? Oké. Nee, mevrouw Poulet is niet hier, maar ik zal het zeker doorgeven. Ja, hartelijk bedankt. Jazeker. Dag. Dag. Ik heb mijn collega nog eens vingen. Nee, ja, dat begrijp ik wel. Ik word juist gebeld door het politiebureau. Hij zit vast. Vast voor. Ongewenst intiem oogcontact. Oh nee. Ja. Heb je het gepakt? Curious dat hij vast zit. Of wist je waar dat maar weer gaat zitten? Is hij gewoon niks goed? Ja, ik ga dadelijk even bellen. Oh, mevrouw de Vries wordt knap ongeduldig in het studeerkamer. Wat moet ik er met haar doen? Ja, maar eerst dit afhandelen en dan gewoon niet met de kallen. Ja, dat geeft niet, want achter is er tijd voor haar. Oh, verrikkie, oh joh, en Huub, dat zit vast. Ja, dat blijft me niks engageren, dan moet ik voor Huub goed spelen. Ja, maar zaken doen is toch niet een sterkste kant? Ja, dan zal ik minuten de best moeten doen, maar je hebt. Ik ga een inlichtingen bellen. Oh. Joe, en hij buurt van meneer Wallace? Ja, het is net Sinterklaas. Hij komt, hij komt. Meneer Wallace? Hallo, moet ik vanuit het nummer je houdt toch? Ik ben het. Zijn de Bigfoot? Telefoon inlichtingen, mevrouw. Ja, hallo. Ben ik geholpen, hè? Ah, dat begreep. Ik kom eraan, hè. Hallo, je zult wel langzaam een beetje ongeduldig zijn geworden, of niet soms? Nee, maar jij zit ook meneer Wallace? Jazeker, ik ben Huub Wallace van Poulet en Wallace Uitgeverij. Meneer Poulet, dat is mijn zakenpartner, aangenaam. Maar ik kan ik verzekeren dat de relatie die we zullen aangaan ter volle tevredenheid zal worden afgehandeld, ja. Ja, dat is geen gratie vergreden. Nee, gewoon maar kijken die doelast, dus de stum van het dood, hè. Maar je zit veel jonger dan wat ik dacht. Dank je. Ja, En maar ik dacht dat de relatie altijd begon met een broodje en een zak rijstje. verrek, de don van toch, een lesje champagne gaat er altijd in, hè. Ja. Zal ik dat even pakken? Dat leert zich, hè. Peter Kalle, hè. Zo. Zo. Nee. Alsjeblieft. Nou, ik stel voor dat we dat bruidje maar zo kort mogelijk houden. Wie bedoelt je? Nou, ik denk, het contract van 3 jaar is het beste. 3 jaar. Ja, weet je dit? Ik ben eventueel bereid de proeftijd van 6 maanden te gaan. Doet je dat altijd op deze manier? Zal ik een geheim niet verklappen, dit is de eerste keer. En ik blijven. Ja! Wat leuk. Ja, maar ik garandeer ik dat ik toch alles, maar dan ook alles aan zal doen om er een succes van te maken. Ik zal eens zeggen, als het altijd zo van zou werden, ik direct teken. Nou, in modern Nederlands heeft dat it's a deal. Hier zeg je ja, 4 zeggen ja. Ik zal er meteen kunnen we gezellig hier babbelen en misschien gaat op papier zitten al, hè. Dat lijkt me het schoonste. Ja, zeg maar zo, hè. Ik ben een man van weinig woord en veel daad. Ik wist niet gebleven. Hallo. Wat? Oh, wat je goed? Eerst zit dat ik geen tijd over lezen. Dus kom, dan ik wel goed, dan kom ik gezellig bij je liggen. Ja, maar ik hou het. Ja, maar ik hou eigenlijk niet dat. Dat zou me hebben verborgen. Volgens mij een kleine hoofdje hebben. Even Ik had gedacht dat we eventueel een reclame zouden kunnen aanpakken. En ik had gedacht dat we eventueel een samenwerking moesten aangaan met kinderchocolade. Dat we eventueel de verpakking van de kinderchocolade een foto van of er nooit zouden plakken. Wat ja. Ja, dat is gegarandeerd de hartstikke goede werk gepakt. En ik garandeer u dat dat voor de
Wat serie je nou niet proberen? Wie? Hé, kom mee. Ja, sorry. Ik heb niks steuren, jongen. Ik moet noodzakelijk eens bespreken met het pad. Hup, los dan. Er is niets, we hebben alleen maar zakelijk met elkaar gepraat. Moet je die voorstellen? Dat is mevrouw de Vries. De Vries? Anne-Jo de Vries. Maar ik ben Cindy. Cindy Lichtvoet. Lichtvoet? Leefvoet? Oh, god. Ja, dat heb ik moet je je dat voorstellen? Dat is meneer Wolf. Jij ziet toch meneer Wolfs. Dat is dat vuiltje wat ik bedoelde. Maar als jij meneer Wolfs ziet, wie ziet jij dan? Steer Poulet, mijn partner. Businesspartner. Ja, Huub, we hebben het eigenlijk alleen maar over de beuk gehad. Super was toen een kleine hoef gebleven. Ja, niet dat we nou, maar van Anne-Jo de Vries, die is bij ons in de studeerkamer. Die wil dat via een contract met haar tekenen. En dat is via de uitgeverij. Je vindt het goed, Gert? Ja. Oh, goed gedaan, collega. Prima, joh. Oh. Ja. Ik sta toen een stuk even met mevrouw Lichtvoet. Ja. Ik handel het verder af met Anne-Jo de Vries. Oh, Huub, als het toekomst, jong, die is verzekerd. Dag. Maar mijn toekomst is onzeker geworden. Dus als hij zo vriendelijk zou willen zijn, ik kan echt nog even aankrijgen. Ja, dat heeft het gelegen. Dat heeft het echt gelegen. Oh, want ik nog eens, ik moet even nog het recht zetten met mevrouw Lichtvoet. Ja? Filip! Wij staan. Sylvon! Zal ik je even voorstellen? Is dat ook Oh nee, dat is Filip! Tot wacht even. Filip is in de keuken! Filip! Hoi, Sjoukje. Hi! Filip, er moet gaan gebeuren met mevrouw de Vries. En misschien met een probleem, Huub. Ja, voor mij klein, maar hem dood. Wie bedoelt ze? Dat is straks wat andersom. Huub, dat is ze. Ik dacht Ja. dat was van de politiebureau. Ach nee, ze hebben laten gaan. Ja. Ja, ze vroeg waarom ik kon ze legitimeren. Ik zeg dat gek niet. Het kostte me 400 gulden. Wie veel? 400, betaald met een cheque van de zaak. Jongens, er moet het gebeuren met mevrouw de Vries. Ze is niet de gemakkelijkste hier. Ja, ze is op dit moment gewoon het allerbelangrijkste. Hier. Ja. Precies, Ja. en dat is waar ik voor denk. Dus ik zal even naar de studeerkamer gaan. Ja. Zeggen, dat is toch best. Doe dat. Ja. Hup, wat doe je doen met dat vrouw is? Niks man, die zit veilig in de Ja, maar badkamer. Vries hier in de badkamer, die moet zo gauw mogelijk weggaan. Ik weet het zo gek best, zeker nou dat goede voorbereidend werk wat ze gedaan Nou, dat hebben. wordt per ongeluk, joh. Dat wordt echt per ongeluk. Dat kan ik ook niet zo doen. Hé, waarom is de Anne-Jo weggegaan via de uitgever eigenlijk? Ja, Deze die- zit toch in de topper aan? Ja, maar die zitten nu in die seksindustrie, porno en dergelijke. Daar kent die Anne-Jo de Vries niet tegen, die werd daar hartstikke mee schokken van. Daarom wil die bij ons. Dat werd wat oppassen dan met de badkamer dan, hè jong. Ja, maar dat heb ik je toch gezegd, die moet zo snel mogelijk het punt verlaten. Hey, jong, die Anne-Jo de Vries die moet dat pand verlaten. Ik hoor die een of ander contractje nog eens niet tekenen en het is gebeurd. Ik Die zullen we doen. ga er rollen. Ja, dan denk ik dat we gewoon even terug hier. Ja, soms wel. Ja. Ja, zeker in de party. Ik weet niet waar ik ken wat. Eén momentje, gewoon even kijken of collega Wolfs aan die is. Nee, dan moet je nog niet sturen. Ah, daar is het kantoor. Ik leer sneller. Ja, nee, dat is de poetsploeg. Die komen dan per ongeluk aan het knipje. Zo, ik ga er vandoor. Vandoor? Ja, ik ga even een ommetje maken met Sylvie. Een ommetje met Sylvie. Nee, Filip, schatje, dat gaat niet. Doe maar samen met collega Wolfs het contract tekenen met mevrouw de Vries. Dan kan Anne-Jo de trein halen. Ik laat dat met alle plezier over aan collega Wolf. Ik heb wel even gedaan aan de kop. Hè. Oh, schatje, toch. Je moet het 8 uur maar vergeven. Ach, maakt ik niks uit. Goed. 8 uur? Ik bedoel, onze hond 8 uur. Och, wat leuk. Grappig nooit. En wat een leuke naam. Ja. Wat voor je? Ja, onze hond 8 uur. Maar je kent niet bij hem. Hij is hartstikke krank. Een paar dagen al. Last van wormpjes ook. Ach, ja, dat kan. En wat is er met de man? Ik denk nou over de problemen van het leven. Je bent toch zo enig stil, hè? Ik voel me heel ganz stoes. Je zit zo harmonisch. Ja, zullen we er maar gaan drinken? Ja, ja, nee, normaal drink ik eigenlijk niet. Nee, hoe goed van een sleutelke. Schatje, wat zeg ik even dat het drinken van mevrouw de Vries inschenken? Wat zal het zijn worden? Ja, wat heb je zo allemaal? Alles, tot zo. Wat is dit nu? Ik word op weg de salon te betreden, mevrouw. Ah, maar du heeft er een vrije avond. Ik word er niet ganz fertig. Oh,
nog een les Hier ook gekocht. weer. Wacht. Ja, dat kregen laatst een dreuge witte wien. Dreug, snap je hem? Wat een tegenklets! Nog zo, kom op! Gooi je er erin! Dan maar nog een weg! Ja, Ik begreep dat er man een beetje chagrijnig is. We zouden les met een bed leggen. Oh! Ja, dat heb ze in het oude butler op staan. Is het gek kapot? Het hoorde hier is blusjes met mevrouw! Ah, Ja, nu hoeven we toch op de heer Wolfs aan het wachten zijn. ja, sorry, ik weet echt niet hoe niet. Nou, misschien kunt hier nog al het een en ander invloed voor u verzorgen wat de mogelijkheden zijn als ik met u in zee ga. Ja, behandeling heb ik door ons 30%. Mijn man zit vol grappen. Vooral op dit moment in de behanger in de hoest. Dus, maar wat ik ervan weet, is dat de boodschap een percentage krijgt van wat de auteur verdient. Inderdaad, ik betaal 10%. Maar veel doen het ook voor fiets. Hey! Oh, wat zal ik het wel Ja, dat is toch hier? Ja. Zei ik Philip? Ik bedoel Philips, onze butler. Philips? Ja. Verwarrend. En waarom? Ja, dat is bedrijfspolicy. 2 weten meer als 1 na. Ja, ik geroepen mevrouw. Ja, dan denk ik even een beetje aan mevrouw de Vries die komen. Dan doe ik de drankjes vanaf. Ja, nog aan meneer Paulet, hè. Ja. Meneer Paulet, ja. Zou ik mogen weten waarom we niet op de heer Wolfs kunnen wachten? Och, ik zou niet weten hoe dat goed voor is. Nou, toevallig is mij bekend voor de heer Wolfs op dit moment verwijld. Oh, schitterend. Wat een taalgebroek. En waar verwijlt hij? Op het moment is ze allemaal op kantoor, getrakken bestellen. Allemaal op kantoor. Horen dat iets blusjes weer, mevrouw? Ja, nee. Doe dicht toch maar de drankjes. Ja. Ja. Zijn er mogelijkheden? Eén momentje. Huub! Huub! Oh, Huub. Oh, Kantoor is op ja, slot. wat was je doen? Ja, oh, we hebben de deur over bijna toe. Oh ja? Ja, ik heb al flink op de deur gebonkt. Ah, nee? Geen deur. Och, dat is mooi. Dan kan je je voorstellen aan mevrouw de Vries. Ah, hier zit de voortvluchtige heer Wolfs. Ja. Hey, fijn dat ze nog eens kunt kijken. Je zult wel denken wat steeds, hè? Je zult wel verbaasd zijn. Dat ik hier alles aan het regelen ben of zo. 8 uur. Gaande schat. Zo. Het last van Wurm. Dit staat onze hond 8 uur. Hij is nooit zo gezond geweest aan een beestje. Ja. Mevrouw, hoe steekt? Goedenavond, meneer Wolfs. Du kent Philips als butlerkoker. Daar hebben we een chef uit van. Ja, zo wat zo lollig. Ik ben Philips. De butler. De butler. Ja. Ja. Zo. Ja. Butler. Ja, dat was zo noemen dat wel eens inhuren, de butler. De nieuwe kind gewoon, de butler. De weer kind gewoon, de butler. De weer kind gewoon, de butler. Papa, weet je het weer? Ja? Wat ik 100% zeker weet is dat 8 uur Wurm is. En wat ik 100% zeker weet, en dat moet echt nog gebeuren, het contract met mevrouw de Vries moet getekend worden. Ja, want hoe snel gebeuren is ligt er vanaf. Ik ga het ook worden. Philippe kent het tussen. Nee, dat hoeft niet. Ik moet het even beperken, dat gaat een stuk sneller. Wacht even, goed, ja. Zo. Ja. Ja. Kom maar. Zo. Ja. Ik ken het best simpel houden. Vind je wel een meneer Paulet? Meneer Paulet? Ah, die wordt een beetje afwezig, hè? Ja, het levensles komt hier uur te lokrom. Nee, was ik aan het denken waar de percentage en gehanteerd zou kunnen worden. Ik stel voor de lengte van het contract 3 jaar. Vind je hem niet een beetje vrijpostig? Ach ja, goed, de rode is duur. Zo, de kennen van hoe we tekenen en stuur ik later wat het echte contract. Hè. Ja.
Nee! Oh, oh! Ja, maar mevrouw heeft vies vingers. Ze mogen toch wel even gebroed maken voor het toilet? Oh! Dat zijn de vrouwen in de blote voet. In de bloed. Hij zegt dus het sifonnetje nou is kapot. Dat hindert mij niks. Maar van het sluiten van de koelcontract, dat slept ik even op de bloos. Mooi, ja, verhees. Ja, ik ken wel even. Maar die twee niet en die rondjes ook niet. Zou mevrouw misschien gebruik kunnen maken van het fonteintje in de studeerkamer? Ja, maar dat is geen handdoek. Geen handjoh. Papa! Hier is me even scherp ontgangen geloof ik. Ja, Philippe heeft volgens mij geen nachts frommels in de badkamer. Het is werkelijk in alle opzichten een bijzonder merkwaardige dag vandaag Wat morgen. een ramp, wat een ramp, wat een ramp! Het is er in het zelfs wel heel vaak in het tijd. Kijk, de mama, dat is van over een hand. Nou ja, vrouw van niks is onderbreking. Je gaat onder op kantoor, boem boem, op de deur, tring de telefoon, hiel. De intercom. Wat is in bokstak, doe er vanavond eigenlijk gar niet. Dat kwam Huub dat op de deur stond te rammen. Mine Huub, best nog blij dat er die wonder niet heeft gezien. Hij had ook nog op het politiebureau gezeten. Mine Huub. Ja. En dat je eigen borg moeten betalen 400 gulden. Waarom? Ja, nu maar eens hoe doen ze bezig met een of andere mevrouw de Vries. Mevrouw de Vries? Mevrouw de Vries. En waar is dat vrommig nu alweer? Dat maakt helemaal niks uit, want toen kent ze toch niet leren kennen. Ja, waarom niet? Luister goed. Huub is Huub. Philippe is de butler. Arthur is Philippe. Arthur is de hoofdbeturen. Dus eigenlijk is het gewoon hartstikke simpel. Maar doe bemoeit zich helemaal nergens met, want zo gaat het niet immer fout. Ja, en er zit ook nog een nachts frommig op de badkamer. Ja. Gezellig. En hoe is het? Ja, daar zit in diezelfde badkamer. Wie heeft een beetje adembrand in die deur? Alleen Philippe heeft er met te maken, geloof ik. Alleen Philippe. Philippe? Deze moet best gedaan. Met meneer Wallace. En dan hebben we nog Arthur, de hond. Mag ik even recapituleren? Nee, dat geeft niet, want mevrouw de Vries moet de trein halen. Ja. Dus, Philip is nog Philip. Nee, dankjewel. Auf Wiedersehen, Schnitzel. Ja. Ik verstehe het niet. Maar is zie dan nu? Dat is het hulpje van in de huishouding is dat. Ja. En die deden van de bejaardenverzorging mee en zo. Maar die is Duits, hè. Die is Duits. Dat is een halfzusje van Sylvie. Ja. Maar dan van de Duitse tak van de familie, zal ik maar zeggen. Dat is Tino. Hè? Ja, dat is het. Hè? Snap je het? En nu kan ik, want ik snap er niks meer van. Ja, ik verstehe het al. Ik heb niet meer afgezocht. Kom maar. Meneer Poulet. Ja. Meneer Poulet. Ja, ik vind het toch wel erg dat ik een huwelijksnacht zo in de war gestuurd heb. Oh, ja, kleinigheidje heel het toch. Hè? Ja, je moet weten, ik ben nooit getrouwd geweest. Ach, Ja, eigenlijk ook wel, met Oh. mijn hondjes. Oh, ja. Ik heb er 10. Oh, God. Jo, van zo groot tot zo groot. Best nog redelijk, Sandy. Ik hou van die kleden. Niet zo haal. Ik heb alleen maar de kaken van mijn broer. Ik heb gezegd dat die kleren gehoord, maar vliegen kost in de badkamer. Wat was dat? Ja. Maar
laten we wat doen. Ja, ja. Zeg je wat? Dat niet. In de baan. Zeg, hallo, wil de butler misschien niet fluisteren alsjeblieft? Nou, daar hoop ik het over denken. Ik moet zo'n groot contract niet bezegeld werden met een goed slaafs champagne. Nou, een klein slukje gedaan. Ja, Ja, ik heb er een glaas op. Ja. Oh nee, ik heb nog graag niet gehad. Dat is heel, ja, dat is goed, hoi. Hallo! Ja, jij ook? Er werden sandwiches gemaakt. Hoe komt hier vandaan? Zet gewoon en ik kan de vuur gesteld. Nee. Oké. Dit is mevrouw de Vries, Philips, de butler Ja. en meneer Wolfs. Ja. Zoals toen beginnen vertellen waar meneer is. Ja. Dat is mijn schoonpap. Mijn schoonpap. Hey. Schoonpap. Goed, pap. Oh, papa! Ja. Oh, die zie je met tinkflexen! Oh, de pap, de kup! Oh, de papa! Nou ja, we worden gedronken! Meneer Pollard. Ja, ja! De gekste familie op de wereld, mijn of dat was. Hier sind die boterhammen, lekker om te essen. Ich gehe in die Küche aufwaschen, wenn Sie mich nötig haben. Ich helfe dir mal abgesorgt. Kijk, ik van papa de taxi bezorgen! Terwijl die wennen is, eigenlijk terwijl. Zo is het cool, dit is echt cool, hè? Hallo, jongen. Is zo'n contract nog genoeg, hè? Ja, alleen die 3 jaar, hè. Dat klinkt 7 jaar is wel beter. Nou, 12 maanden zou ik zeggen. De Vries dat niet meer in de kant zitten. Ik heb er hier nog langer mee gezeten. Hij vindt zelf wel, ja. Ik wacht, ik ga goed gedaan vandaan, hè. Landstad. 12 maanden is prima, ik zal het veranderen. Zo, de kennen van nu tekenen, alsjeblieft. Ja. Ik verheug me zo dat ze samenwerken. Ja. Ik Ik ook. ja. Zo, dat ken ik niet. Is lucht. Wat, wie ben ik? Zo, ja. Maar eigenlijk moet ze de vraag niet leren. Nee, het wordt een onafhankelijk game. Zeker omdat het voorlopig is. Philips. Philips. Want we staan hier aan het doen. Dit weet je nooit niet spelen! Ik heb getekend, je kent de trein horen. Oh ja. Stop! Hoe heb ik nu eigenlijk mijn kleertje gelaten? Wat lijkt ze toch de Hannessen, man? moet dan de sleutel vernemen, man. Wat zo moeilijk, man, hier. Ja. Ja, excuus, hij is nu klaar met die komedie. Zeg, kan Arthur misschien de valies naar de benedenverdieping brengen? Arthur? Wie kan dat dan doen? Ik doe het nooit meer. Ik ben de samenhang even een beetje kwijt. Waar hoort deze dame nu weer? De zus, dat zijn 2 zussen. Ja. 2 zussen. Ach, Justus, ik moet de trein halen, maar ik vond het zo gezellig hier. Wat een familie. Maar we zien elkaar wel binnenkort. Hè? Laat ik gaan voor. Laat ik gaan voor. Weet je, ga maar eens wegen, jongens, want dit is fantastisch. Wat een team, voorlopig bellen. Kom je door, jong. Ja. Maar dan moet ik toch eens vertellen bij de man in die bouw. Geen idee. En daar wordt het vrolijk op die badkamer? Daar hou ik niks Oh, van die te maakte maken. een ommetje op de weg naar heen, ja. Ja, en wel, Doe het van Willem! Alsjeblieft, ik weet dat je de comments waren. Ik kon Sylvia helpen met inpakken. Ongewijnig.
Jet, kun je me nu vertellen bij de zogenaamde pap? Of schoonpapa? Ja, kom op, Jet. Daar heeft Harriet niks met te maken. Maar alles met mij. En dat vertel ik nog wel een keer. Of niet? Nee, alles met dicht te maken. Nu leeft dit. Leer ik eens af dat ze niet op die oké speelt, man. Kom je veel meer aan leren. Dat het stoel ook allemaal is. Dan leer ik me aan om niet op oké te vallen. Beleef, Huub. Je zult werkelijk ook nooit veranderen, hè. Ik denk dat het tijd is om naar huis te gaan. Kom met. Doe dat. Dag. Meneer Harriet. Nee. Allee. Ah, meneer en mevrouw, ik heb besloten dat ik toch blijf en ik zal zorgen dat ik voor 12 uur thuis ben. Ja, Kun je eens nog even met een hondje spreken? Och, meneer Jet, ik vertellen. Nee, waarom doe je dat nou? Waarom is op die badkamer? Ja, die kwam voor Huub, maar die stripte voor mij. Lief? Ja, nee, schat, er is niets gebeurd, hè. Maar naar de hand, hè. Naar de hand.